Biatskip kan ik net alleen het doen, nee. Ik moet wel helpen. En die kregen de 84-jarige Jan Christ uit Droegeham eerst ook altijd, maar toen die stiepe begin januari voortvallen is, stiert er weer alleenig voor. Troch zijn zoensprobleem kan er net meer auto rijden en is een besito in de supermarkt haast onmogelijk. Ik kan op het ogenblik net daarheen. Nee, ik kan net heen om biatskip te halen. Dat kan ik net. Ik ben altijd doezelig en raar en dan steekt het me nog hullen. Dan dat waar ik net voor. Intussen ben er al verschillende oplossingen uitproberen. Zo ben er ook al eens badskippen thuis bezwagen. We hebben ook van €40 bestellen. Nou ja, ik krijg een rekening die is €20 duurder. Dat wil ik net. Nee. Er zit niet oors op. Meneer Christ had een nieuw badskipbaadje nodig. Iemand die ervoor zorgt dat de voorraad kost weer volrekt. We hadden een oproep die op het internet. Dat er dus een man uit Droegeham hulp nodig had bij badskippen. En dat is massaal deeld. Eigenlijk weer binnen een dag oplost. Meneer Christ is je zelfs echt tegen wie is mij. Nou, dat vind ik al een goed ding. Dus dan was het weer rustiger. En dan word ik eigenlijk weer naar de Aldi toe. Waar er in dit geval wel op korte termijn een help gevonden is, zijn er verschillende mensen die het nog op ziek binnen naar een oplossing. Soms gebeurt het dat we een oproep doen uit een dorp voor hulp bij de tuin of hulp bij een activiteit, een kringloopwinkelbezoekje. En sommige advertenties blijven lezen. En dan wordt het wat 3 maanden voordat er iemand op aankomt. Ja, dus het is net altijd zo succesvol.